Lieve mensen, hartelijk welkom op deze Palmpasen. Wat fijn dat we op deze manier met elkaar verbonden kunnen zijn. Dat we verbonden zijn met God en met elkaar in en door de weg die Jezus gaat in deze wereld. De kinderen hebben dit jaar weer palmpaasstokken gemaakt. Jullie zien er hier een. En vandaag gaan de kinderen ook weer fruitbakjes er rondbrengen. Wat prachtig dat kan. Palmpasen. Jezus komt Jeruzalem binnen en iedereen juicht hem toe. De nieuwe koning die bevrijding brengt. Maar de dagen daarna, dan zullen de mensen eeuwig hard schreeuwen: weg met hem, kruisig hem. En Jezus bewaart te midden van dat alles de rode draad van de liefde. Ons eerste symbool van deze week, de rode draad van de liefde. De evangelist Johannes die zegt, zijn liefde zou tot het uiterste gaan. Wij luisteren nou naar je lied voor Palmpeerske. Wij zwaaien met takken. Wij zwaaien met takken en pakken de kleden en spreiden ze uit op de straat. Waar zachtjes en nederig Jezus de vredevorst langs de wegen gaat. Wij zwaaien met takken en pakken de kleden en spreiden ze uit op de straat. Waar zachtjes en nederig Jezus de vredevorst langs de wegen gaat. Wij zwieren met palmen, met bloemen en halmen en sieren de straten voor hem. Hij komt op een ezeltje, Jezus de vredevorst in Jeruzalem. Wij sieren met palmen, met bloemen en halmen en sieren de straten voor hem. Hij komt op een ezeltje, Jezus de vredevorst in Jeruzalem. Hosanna, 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 Hosanna. De liefde van Jezus gaat tot het uiterste, over de hoogte, door de diepte, om iedereen te bewaren, om iedereen te dragen. En zo lezen wij vanmorgen het verhaal van de intocht in Jeruzalem uit Markus 11. Toen ze Jeruzalem naderden en in de buurt waren van Betfage en Betanië bij de Olijfberg, stuurde hij 2 van zijn leerlingen vooruit. Hij zei tegen hen: ga naar het dorp dat daar ligt. Zodra jullie er binnenkomen, zul je daar een ezelsveulen vastgebonden zien staan, dat nog nooit door iemand bereden is. Maak het los en breng het hier. En als iemand jullie vraagt waarom jullie dat doen, zeg dan: de Heer heeft het nodig. Hij zal het meteen weer terugsturen. En ze gingen op weg en vonden een veulen dat buiten op straat bij een deur was vastgebonden en ze maakten het los. Er stonden een paar mensen en die vroegen: waarom maken jullie dat veulen los? En ze zeiden wat Jezus hun had opgedragen te zeggen. En de mensen lieten hen begaan. Ze brachten het veulen naar Jezus en legden hun mantels op het dier en hij ging erop zitten. En velen spreidden hun mantels uit op de weg
En anderen spreidden takken met bladeren uit die ze in het veld afhakten. En allen die voor hem uitliepen of achter hem aankwamen, riepen luidkeels: Hosanna! Gezegend hij die komt in de naam van de Heer. Gezegend het komende koninkrijk van onze vader David. Hosanna in de hemel. En Jezus trok Jeruzalem in en ging naar de tempel. En nadat hij alles in ogenschouw had genomen, ging hij, want het was al laat geworden, met de 12 terug naar Betanië. Wij willen nu een minuutje stilwezen om deze woorden te overwegen en te vielen wat u daarin rekt. Wij willen nou met elkaar bidden. Ik wil 3 voorbeden doen en steek daarbij een lichtje aan. En daarna lezen wij als een gebed de woorden uit Psalm 118, waar dat Hosanna bij komt. Hosanna dat in het Hebreeuws betekent: Heer, jou dochs uitredding. Wij willen met elkaar bidden. Heer, wij bidden Joet voor alle mensen in uw dwarpen. Dat wij maar de rede triet van de leefde feest horen mij. Heer, wij bidden u het voor alle mensen die het op een of andere manier lijden onder de gevolgen van corona. En wij bidden om moed en kracht om terug te gaan en het goede te doen. Heer, wij bidden u het voor regeringen in alle landen en ik in uw eigen land. Heer, dat er wijsheid en rechtvaardigheid en liefde wezen mij.
Wij bidden nou met de woorden van de psalm. Dit is de dag die de Heere maken had. Om hem willen wij jubelen en blijd wezen. Hosanna, och Heere, jou is uitredding. Och Heere, dat het u slagje mocht. Heeg te prijzen is dit komt in de naam van de Heere. Wij wensen je maar heil uit het huis van de Heere. De Heere is God. Hij leert het voor ons dagje. Bien nou het feestoffer met touwen aan de wannen van het altaar. Jo binnen mijn God. En jou wil ik dankje, mijn God. Heeg wil ik van jou opjaan. Dank je de Heere, want hij is goed. Ja, eeuwig door het zijn gunst. Amen. Voordat wij de zegen ontvangen, wil ik je een vraag maken. Wij jaren oor Jezus in de hichte en in de diepte, in het gejuich en in het geschreeuw. En wij jaren van die rede triet van de leefde. Jezus leefde die tijd uiterste git. En als vraag wil ik je nou maken, hoe ervaren je me in je eigen leven de rede triet van de leefde? En dan moeten wij gaan, elk op zijn eigen plak in de vraat. Met de zegen, met de goede woorden van de Heer. Dat het licht van de eeuwige op je paard wezen mag. En dat de leefde van Christus je me omjeren je mag. En dat het vuur van de Heilige Geest je me kracht wezen mag. Amen. Wij luisteren naar je lied als afsluiting.